Ja, ik doe hier achter me door kiepen en ik denk, wat dit hier een helse kabaal, al je gedrup en rijnwetter. Dus ik zit naar het plafond daar en al je platen die overal eruit laaien en op een stellingen laaien. En ja, één grote bak water wat op de grond laai. Ien grote ravage. Dat trof eigenaar Jan Joustra oranje sneun in zijn winkel bij Oud-Sjerkel. Troch de storm van verleden weken wie de dakbedekking hielendal voortwaait. Er is zo volle wetter in de winkelkamer dat het gebouw haast volslijn leeg wordt. Alle weer zo weer en zo dweil. Een paar dagen na de tijd pas wat het doet, dat verpakkingen gewoon weer worden binnen, verschrompelen worden. Het wordt eigenlijk een iepen doze wat overblijft, een casco en vanuit de casco moeten we naar het plafond in, naar vlierbedekking. Stel maar weer opgebouwd worden en we proberen om zo vol mogelijk naar variëteit binnen te krijgen. Wat op dit moment net echt heel makkelijk is, want het spel het levertijden. Dus we hopen dat met een week of 6 dat we deze spel weer binnen krijgen. De totale skeer is waarschijnlijk zo'n heel miljoen euro. Joustra en zijn familie hoop je een week als 8 alles weer op de rit te hebben. Wat enorm helpt is alles typen. Van vrienden en klanten. Verschrikkelijk volle berichtjes, hele leven berichtjes. We krijgen bloemen, we krijgen telefoontjes, kaarten, taart, koekjes van mensen onbeen. Het is gewoon geweldig om te zien wat er mij gebeurt. En vooral al die leven berichtjes via Facebook en via de telefoon. Het is hartverwarmend.